Het leven is mooi. Het leven is mooi. Ja. Dus je bent eigenlijk elke dag blij? Bijna wel. Ik ben altijd dankbaar. Breda Nu. Je weet het meteen. Oh, hey, sorry. Ik was even aan het genieten. En dat is wat we vandaag ook gaan doen bij de Straatvraag. Vandaag niet een zwaar beladen onderwerp, maar gewoon iets leuks. Wanneer heb jij voor het laatst gelachen? Wat is de laatste keer dat jij hebt gelachen? Vandaag nog. En waarom? Geintje op kantoor. En wat is, kan je ook nog iets herinneren waar je echt super hard om hebt gelachen, wat je nooit zal vergeten bijvoorbeeld? Ik moet eigenlijk zeggen dat het geintje wat vandaag was eigenlijk gisteren gebeurd, maar ze vertelde het vandaag weer. Een collega die had zijn raam openstaan op de parkeerplaats en we hadden de versnipperaar, de inhoud daarvan, door het raampje naar binnen gedaan. Vanmorgen nog. En waarom was dat? Omdat onze kleinzoon mee zou gaan winkelen, maar hij kwam helemaal uit Vlissingen, die lag nog op zijn bed. En jij bent de kleinzoon, neem ik aan? Ja. Ja. Wanneer heb jij voor het laatst gelachen? Vanmorgen ook, toen in één keer oma naast mijn bed stond. Net, denk ik. En waarom? Dat weet ik niet meer. Dat weet je niet meer? Dat is mijn geheugen. Maar kan je nog een keer herinneren dat je heel hard hebt gelachen of dat je iets leuks hebt meegemaakt? Gisteren, waar we terug van Nijmegen gaan te rijden, terwijl we allemaal lol met gekke muziek en zo, dus dat was wel... In de auto? Ja, in de auto, ja. Daarnet eigenlijk nog. Weet je nog waarom? Omdat we geen kleding kunnen vinden, ja. Oké, dus jullie kwamen hier om te shoppen, maar het lukt niet echt? Nee, niet echt, nee. En jij? Ja, voor mij hetzelfde, ik lachte met haar mee. Het leven is mooi. Het leven is mooi. Ja. Dus je bent eigenlijk elke dag blij? Bijna wel, ik ben altijd dankbaar. Dat is een goede instelling. Ja. Top. Dankbaar wat je hebt. Dat is alles wat je hebt. Ja. En liefde in je leven. Liefde, ja. Ja? En lief zijn voor elkaar en respect voor elkaar. Zullen we elkaar een knuffel geven dan, als we toch liefde spelen? Ik denk voor deze dag. Heb je deze dag niet gelachen? Denk ik niet. Daarnet in de acties voor, man. Wat was er gebeurd? De prijzen van die schoenen daar al, liet me lachen. Te duur? Nee, te goedkoop al. Oh, je had duurder verwacht? Ja. En dan vond je grappen? Ja, verbaas me niet dat ze over een jaartje failliet gaan. Ik lach nogal veel, ik weet niet wanneer de laatste keer was. Kunt u nog iets leuks herinneren waarom u heel erg heeft moeten lachen? Het zijn meestal uitspraken van mensen waar ik om moet lachen. Breda Nu. Je weet het meteen.